Louisa, wat heb jij met Valkenburg? Nou, ik woon hier in Limburg, dus ik voel me hier thuis. Ja, want je bent echt een Limburgse artiest, hè? Ik ben een echte Limburgse artiest, ja. Maar ik zing ook Nederlands. Wat zing je dan het liefste? In het Limburgs of in het Nederlands? Nou, ik moet zeggen, het Nederlands, dat bevalt me ook wel prima. Heb je ook ambities om ver buiten Limburg bekend te worden? Ja, daarom ik heb een nieuwe cd uitgebracht en daar heb ik 3 Nederlandse nummers opgezet. Om te proberen dat ik ook een beetje het land in kan komen voor op te treden. Lijkt me heel erg leuk, ja. Hoe heet die cd? Louisa Gans Anges. Kleine jongen, speel voor mij. De laatste keer voordat je gaat. Dat is een van de nummers van mijn nieuwe cd. Hoe kom je aan je liedjes? Zoeken, hè. Ga zoeken. En ik heb mensen die nummers voor me schrijven. En dan maken we een selectie. Wat eigenlijk bij je past. Want je kunt niet alles zingen natuurlijk. En zo stellen we de cd samen. En ook de liedjes voor het optreden. Hoeveel liedjes staan er op de cd? 8 stuks. Als mensen die cd nou willen kopen, waar kunnen ze dan terecht? Nou, in alle muziekzaken, daar ligt hij. En daar is hij ook te koop. Ja. Maar mensen buiten Limburg, neem ik aan dat hij niet zomaar in de Free Record Shop ligt. Nee, ik denk ook dat buiten Limburg Louisa nog niet bekend is. Maar we gaan eraan werken natuurlijk.